Ik ga een nieuwsgierige gast voor importeren. Dat is Jens Dijkstra. Welkom hier in de studio, Dijkstra. Dank voor de uitnodiging. En hoor mij ook importeren. Net alleen hoe zaken dat je alle dagen mee dwaande binnen en dat je met mij in het nijs komen. Maar ik hoor oren dingen die wat dieper graven over jouzelf. Want we binnen ik nieuwsgierig naar de persoon efter de bekende regiogenoot in dit geval. Zeg maar. Je bent CEO van bouwgroep Dijkstra Draaisma. Wat is dat, CEO? Ja, en dat is gewoon directeur, hè? Chief Executional Officer. Uiteindelijk de directeur van het bouwbedrijf. De eindbaas. De eindbaas, maar ja, dat is een wat groot naam. Maar dat doe ik geloof een heel team van goede mensen leiden. En daar hadden ze dan een titel voor betaald. Maar directeur zit er vaak gewoon onder mijn briefjes, zeg maar. Ja. En wat doe je nou gemiddeld, Sandij? Ja, dat is heel verschillend. Zo nou en dan maak ik vooral een handtekening zetten, contract afsluiten en oorlezen haar. Maar ze doen dan echt wel weer een keer in de materie, dus echt wel weer om tafel mijn dingen bepraten. En in helpen de oorleesstructuur, dan zit je vanzelf, omdat je van alles van de drograaf weten willen. En het gaat om een bouwbedrijf. Ga je zelf ook nog hield handen? Nou, hield er handen van het handtekening zetten, maar net van het metselen. Nee, uiteindelijk net meer in de dagelijkse praktijk, net meer in de. Dat is wel zo best. Nou, in het begin had ik vanzelf wel enige ervaring op die, maar al heel snel ben ik vanzelf naar het kantoor te rekken. Ik ben destijds begonnen wel op de bouw, maar dat had me een heel kwaad skof geweest en uiteindelijk ben ik al heel snel op kantoor te landen. Ja, dat lijkt je ook beter? Ja, ik vond de bouw, dat vond ik altijd mooier. Want ik kan echt zien wat makers. En dat is sticht op de meesten steeds maar. En dan moest altijd oorlezen, planningen volg je. En vooral dingen goed gaan letten. En als je dan een kantoor daar rijdt, dan raakt het die afstand naar dat werk, dat wordt het veroordeeld. Handige timmerman ben je net niet. Nee. En dat het thuis is een putje is. Nou, dat heel simpel denk je is dat ik het zelf. Een boormachientje en een speakertje hier en daar inslaan. Maar dat het wat complexer wordt, dan hebben we hele goede mensen die dus de graag helpen willen. Het is mooi werk, een beetje wat op kantoor en wat handtekeningen zetten en met jaske en doske. Nou, doske al lang net meer. Je hier meer in het begin wel. Ik ben vanzelf vrij jong baas. Ik ben heel jong al bij het Rijs van Makkum te landen kwam. En uiteindelijk week ik 28 jaar toen ik dat bouwbedrijf oernam. En ik hartstikke grutskop. Alleen ik hier wel het nadeel dat ik er jong uitzeg. Ik jong wie. Dus ook ergens kwam, vregen ze wanneer de Rijsma kwam. Nou, ik zei, Drijsma kom, want Drijsma toch niet verkocht. Je mag nog niet doen, je er al. Dus je mag dit keer met Dijkstra doen. Dus eerste grote werk wie een klus in een Ladypark Wieringenwerf. Dat wie van architect Grunstaf, die ik nooit werd. Toen stapte ik de ombesteding binnen. En toen wachtte er tot de baas binnenkwam. Maar ik zei, ik weet net waar je nog wacht. Ik ben de laatste die binnenkwam met een envelop. En het werk pakken we. Een heel mooi groot verpleeghuis. En dat was mijn eerste grote werk wat ik zelf oornam toen ik Drijsma Makkum oornam hier. Ja, het is nou misschien wel een zo. Want bij Dijkstra Draaisma dat ze zeggen, ja, Dijkstra, dat weet wel. Maar waar is Draaisma? Ja, nou dat wie Thomas Draaisma die mij het vertrouwen destijds joeg in Makkum. Ik ben de jong te landen kwam, want ik wil net thuis in het familiebedrijf komen. En ik ben na mijn dienst in 90 ben ik in 91 als assistent bedrijfsleider bij Draaisma Makkum kwam. En Thomas zei in zijn opvolgers, in Stoon studeerde bedrijfskunde. Maar ja, hij zei dat is net een ondernemer, doe best een typisch ondernemer, juist het zitten. Nou, dat ben ik al heel snel de bedrijfsleider en kreeg later technisch directeur. En uiteindelijk week nummer 28 toen ik het bedrijf van de oernam. Dat zo'n weer 4 jaar hier doen. En dat zou uiteindelijk zo'n jongen toch het eerste jaar worden. En elke keer 24%. Maar ja, op een gegeven moment te klikken. En ik wil investeren en gage aan en er vol voor als een woordpiek. En de Rijsma hier wat oren intenties, die wil vanzelfsprekend maar denken, ja, meteen rustig gewoon. Dus toen hebben we uiteindelijk achteraf toch nog besloten om het in één keer de hele transactie te doen. En dat ik super grutskoop, want uiteindelijk had de Rabobank me volledig financierd. Ik had geen yield van de familie hoeven te broeken. Ik kon het helemaal zelf doen. Op basis dat ik hoe dat toen nog. De Rabo heeft vertrouwen in een ondernemer. En dat ik zelf een heel jonge baas uiteindelijk die tijd toen destijds begon. Dat gage aan. Als een woordpiek, zat je het zelf omschreeuwen. Is dat misschien wel de reden achter het succes van je onderneming? Nou, die hij geluk gewoon, zonder geluk vaart niemand wel. Dat is gewoon wel weer. Alleen we zeggen heel snel in 2000 dat de Europese ombestedingsmerk eisenstelling die en de werken die 5 miljoen euro of meer weer moesten Europees onbesteed worden. Oftewel 11,2 miljoen goenen. Ja, en dat was voor u een bedreiging. En toen had ik heel snel het familiebedrijf opzocht. En vregen van, mag een keer overwegen om te fuseren. Want die Europese merken komt op bezig. Dat wil je Draaisma aan werk kwijtraad. Want we zitten vooral in grote werken vanuit Makkum. En dat hebben we bezocht. Dat had je een hele grote basis hier in Dantemediel. Want we zijn toen begonnen met in bouwcombinatie het nieuwe gemeentehuis aan te nemen.
Dat was een succes. Toen psychogeriatrisch verpleeghuis in Van Waarden, ook in combinatie. Toen Squalle OSG Sengeland in Burgum. En dat waren alle 3 projecten die het als een tierlier draaiden. En toen hebben we uiteindelijk daarom besloten om te fuseren. Dus toen ben ik samen hier met het familiebedrijf van het document. En dat betekent dat je met die Europese ombestedingen, want dan gaat het dus per definitie om grote projecten. Ja. Dat je hem daar benamen op rjochten, hè? Ja, dat was eigenlijk al het werk van Drijsmasier, volgens meer in de utiliteitsbouw. Hè? Het eerste werk wat je draaide met zwemmen de Blauwe Golf. Hè? In Ljout, wie ze versprekken, hè? Zo'n soort projecten. Ja, dat ben behoorlijk een succes, hè? Ja, verpleeghuizen en Lelypark Wieringen werk. Mijn eerste grote werk wie ik een groot verzorgingshuis steeds in Noord-Holland. Dat wie het soort werk bij Drijsmasier. En Dijkstra wie volle breder oriënteerd, bij een breder bouwbedrijf. Ik wil grote werk, maar vooral ik een heel grote, liedse en gewoon een normale middelmatige klussen steeds maar. En ja, uiteindelijk weer dit de gouden combinatie. Ja, maar nou is het nog groot? Nee. We doen het dan kom je bij Henk-Jan van der Valk uit, onderhoud en beheer. Die jongens zetten bij u in een eigen nieuwe vestiging in Dokkum hebben we een nieuwe vestiging voor gemaakt, want ze groeiden sneller van Joske. Die jongens zetten 20 miljoen om in onderhoud en beheer. En die door zulke soort werken tot 1 miljoen, steeds maar, door die afdeling van u. En die zitten uiteindelijk nog op een prachtige nieuwe plak. En die had een super team bouwd, een regionale betrokkenheid. Die jongens hier wij, en heel veel onderhoudscontracten voor verzekeraars, maar ook gewoon normaal klanten. Ik gun het jou van harte. Ik vind het mooi dat het marcheert als een trein, zeg maar. Maar is de consequentie net dat al die Lietse lokale bouwbedrijfjes geen toekomst meer hebben, omdat die grote giganten zoals JM al dat werk naar gaat talen, omdat ze dat vol economische dwaan kennen? Nou, dat is met Lietswerk net zo. Daar hebben we best wel moeite om met hun te concurreren. Maar de Lietse ondernemer, het is vooral met regeljouwing. Daar is de lokale ondernemer in het nadeel. Want wie bij zelf groter organiseert. Dus we hebben een kwaliteitsteam. En we hebben mensen die zitten op alle regeljouwing. En we hebben prettig verstaan van die dingen dat mat wel in uw orde grote. Ja, want je moet van prettig dingen en van wetjouwing verstaan hebben. En dat is zelf volle lastiger voor lokale bedrijven om dat bij te benen. Of die moeten extern hulp inhieren om hun daarbij te helpen. Maar heb je daar nog wel contact mee dat ze als ondernemer of ze via JM ontwerpen komen of ze van nou ja, het is jammer, maar helaas, waar ga je maar uit? We hadden stevige concurrentie jongen, nog steeds. Hè? Dat vaak huddewerkende ondernemers. Wie ben volle meer gereguleerd op tierstip en hem pakken zaterdag is ook nog wel even een verrijker erbij om even een dakplatenplak te lezen. Dat is bij u is volle minder gebeuren. Behalve als bij de 24 uur het dienst komt, dan ken dat wel. Maar in het reguliere bouwbedrijf bent volle meer en dat zijn echt wel hutwerkende lokale ondernemers die het nog even, dat is net een verrijker, maar de verrijker nemen we die. En die kan zelf de apparatuur naar beneden. Die zetten even extra de schouders eronder en die pakken nog even extra hoorn. En dat is wel een voordeel wat ze lokaal nog steeds hebben zelfs. We zitten op dit moment in een merk, en dan geven we even boeten bij bedrijf om even naar het grote plaatje in een merk die schreeuwt om wenningen. Hoe meer, hoe beter. Er kan eigenlijk net geen opbouwd worden. En toch jekkert het aan alle kanten. Er is geen stroom. Op sommige plekken zelfs te min wetter. Als ze binnen daar benauwd voor. Ja. Er zijn al je regels. Er zijn bouwvastschriften. Er is te min personeel. Aan alle kanten jekkert het. Hoe kan je daar terug hinbrengen? We hebben hier uiteindelijk maar absoluut in deze hoeken net kleien dat we heel goed een goed personeel komen kennen. Daar ben we wel heel grutskop. Dat is deze hoeken gelukkig nog bijzonder, zeg maar, dat het de rest van Nederland dat steeds lastiger. En we hadden er ook wel op anticipeerd terug een metselrobot om te schaaf van 18 dat we onze hele productielijn onpast hebben. We prefabriceren soms complete wennings. We doen er 200 in Noord-Holland. Dan zetten we 1 wenning per dijdeel. Die komen helemaal uit de fabriek hier in Dokkum. En die zetten we in een seizoen plaatsen we die. Dat zijn hele mooie producten die hadden anticiperen die markt. En de andere kant is vanzelfsprekend de overheid, dat is net de lokale overheid, maar echt wel de landelijke overheid had met alle goede bedoelingen van zelf wel een regeljouwing stelt. Dat er is net meer door processen heen te komen. Het hacket op één kant, omdat het de regelgeving die bots met elkaar steeds maar. Die is al 20 jaar dat het net langer is van wij zullen dat voor je vaartje, want er moet nou een boost komen, want er moet bouwen. Ja. Maar ik weet net bouwen. Nee, gemiddeld gezien scoot bij u zijn portefeuille. We hebben een grote portefeuille. Ik mocht van mijn vrouw net over miljoenen en omzetten praten. Zei, de mag maar weer ophouden. Dat was veel te makkelijk hoor die. Je zei dat hoor? Ja, zeker. Je net op de radio, dat al je zei. Maar de scoot een prutte tro. En we hebben een prachtige omzet en een fantastische portefeuille. Maar gemiddeld scoot er in hier van de verwachting 15% tot 20% van het volume tro. Dat komt ooit wel. Maar tro regel jou. Je moet zo zien, we hadden maatje mee de WKB. Wetkwaliteitsborging. We hadden maatje met de MPG, milieuprestatie van gebouwen. We hadden maatje met de BENG, bijna energie-neutrale gebouwen. Ik heb het even opgeschreven. Dan hebben we nog de maatje met flora en fauna.
Dan hebben we nog te maken met een lokale overheid die denkt een keer welstand iets terecht. Hè. Er is van fine lid, maar dan mag ik zo'n welstandseisen voldoen. Maar het stapelt zich sabot op dat er een helpende vertraging ontstaat. En die ambtenaren die moeten dit al hier toetsen en beoordelen. En heel vaak is er sprake van tekort aan ambtenaren. Dus er is geen ambtelijke capaciteit. Dus een kerst net hopen worden. Dan komt het op de stapel omdat het dom bij. Voor hun ingrid wirwar van regeljouwing is. Eerst uiteindelijk hartstier en dan leidt het ter kennisname. En dan is er een omwender die zei van nou, het budget mijn uitzicht. Ja. Zit de boel weer oorlog hier Not in my backyard, inderdaad. Nou, en die kan heel veel gaan. In Nederland wordt een inwoner heel erg beschermen. Die kan tot meerdere malen uitstel organiseren en uiteindelijk weer de hegerieën te landen komen. En dat er pas het finale oordeel plaatsvindt. We hebben nu een project waar we dat heb ik trouwens jou net verteld. Een heel goed project in Grijns. Daar zit wel 4 jaar te wachten. Die zit al 4 jaar dus omzetlijst. Dat is echt een groot project. En daar hebben we Joert van te jaren gekregen dat het laatste bezwier weer lijn is. En dat uiteindelijk de allerhoogste rechter steeds maar bepaald had dat het niet ontvankelijk is. En dan kan er ook eindelijk geen bezwier en beroep met je maken worden. Maar je je voorstellen wat zo'n ontwikkelaar om meer kosten not te maken krijgt. Dat met wie aansten nog even meedelen. 4 jaar later maar inflatie en alle kostenstijging van dien. Alles wie baseert natuurlijk op de prijzen van 4 lien. Misschien exploitatie klappen toen, maar die exploitatie kunnen we weer helemaal naar onder het voetlucht. En daar begint weer een heel proces aan te komen om te zien hoe we daaruit komen kunnen. Dat weet je nou eigenlijk al. En dat is eigenlijk ontzettend spietig. Want het ene walkeert het schip en dan kan het uiteindelijk in met terug in. Dan moet het plan weer aanpast worden of er moet weer het nodig gewoon dienen weer om het wonmogelijk te maken. Of in de financieel-technische zin, of in technische zin. Ja, en dat vertraagt het. En hier had iedereen met te maken binnen heel Nederland. En nogmaals, de bedoelingen binnen fantastisch van iedereen, ook van de overheid. Maar dat ze zoveel regels brachten in die stapelen, is het net met de doen. En dat komt dat de gemiddelde ontwikkelaar ook een keer te maken krijgt met een volledige oerdrechtsbelasting. Hier is nog steeds voor bedrijfsgebouwen 10,4%. Is iets zakker voor wijngebouwen van een ontwikkelaar die er net in wijn gaat. Maar voor hier 8% overdrachtsbelasting. Dus het wordt ik schier onmogelijk maken voor zulke soort bedrijven om die investeringen te doen. En dat gaan we wel nodig. De oerhiet of politici belden die wel eens mee joh, om te vrezen. We gaan heel veel politici langs om. Je hoort zonder ek ben langs komen, dat is uiteindelijk op het laatste net trok in. Maar ja, dan gaat het om te zien hoe mooi in die smoekwinning bouwen kennen. We ook dadelijk ik nog wel even hoe haar. Maar ik bedoel nou om te vrezen van hoe zit dat met die regeldruk? Ja. Wat voor regels kunnen wij nou wel wat beheinen of misschien afschaffen om je wat meer in de midden te komen om gas te gaan? Ja, nou Mona Keizer die zit bij de BBB. Ik zal er geen oordeel over hebben voor bij het CDA. Die had de dag na de bouw van Vlieden die bij West. En die kwam inderdaad voor die smoekwenning te zien. Maar die vreeg ik, wat belemmert je hem nou? En we een heel mooi kwartet voor gaan maken. Betaalbaar biobased bouwen in de letters van BBB. Ja. Hebben we 20 mei ik zei, die ken je mooi voor de verkiezingen aan je collega's aan. Dit zit dus al iets in. Dus die had er wel volop mee aan de slag geweest. En dan ben ik een help de rapporten schreeuwen. Maar dan je zeggen hoeveel schieven aan het mat en hoe wetjouwing steeds maar onpost worden mat. Dat is haast net het man. We hebben met ambtenaren om tafel zitten uit Den Haag die het bij ons kwam binnen, die notabene een regel had dat die regels er kwamen. En dan moet wie om tafel en uitlezen waarom die regels dus nog dwars zitten en het voortschrijdend inzicht ervan zorgen dat het nog net meer kan. Dus dan moet je zelf de topambtenaar die het verantwoordelijk voor wie namens een ministerie van diverse RWO. Die moet je weer uitzoeken dat het verloren maar. Dus we zijn vaak wel in contact aan door die politici. Mij die goeie meisjes. Maar wil je dan ik wel eens lilk? Sla je wel eens mee? Ja, wel, maar het helpt je niks. Je kan volle beter doe goed en zie niet dan dat je lokaal goed en ziek je mensen op die randje waarop de zieken in dit mayo stout wezen waren. En er zijn opdrachtjouwers die waren eigenlijk wel eens een keer. Stout? Ja, zeker. Je bent stout? Ja, zeker. Hoe blinder, wat nou? Nou, als je over de regelgeving, als die altijd dwars zit, dan moet je eens een keer de randen van de regelgeving opdwaren te ziekje. Je bent wel eens illegaal dwaan. Nou, net illegaal. Maar een opdrachtjouwer mij neemt in die reis van we dit door en we kregen je probleem met, dan stieren we erbij ervoor. Ja, maar ooit ben je net stout. Als je aan de regels houden. In uw beleving ben we net illegaal, hebben we hele goede argumenten. En die willen we graag onder de jeugd te vertellen werden. Die argumenten leidt hebben u om toch te starten. Ziet je wel de grenzen wat op? Je zo matten. Je moet een beetje balsturig wezen. Je moet een beetje oprekken. Ja. Ja. En dat is denk ik dus daar uit de waarde. In Harkema wordt ik wel eens een huisbouw met net alle vergunningsverbindingen. Nou ja, ik zal net zeggen, de vergunning moet er wel wezen. Maar uiteindelijk, de RC-waarde is bepaald. De daglichttoetreding is bepaald. Ja, hou maar op. Er is, van alles. De helft van het dak is bepaald. De hechte van je guard is bepaald. En soms is er om technische redenen iets gewoon net mogelijk. En toch moet je erom voldoen. Nou, en dat dan opdrachtjouwers zei, die bouwen daar 48 en die voldoen krijgt net. Maar we beginnen wel trouw. We weten tot het om voldoen over op toetsen worden. Die we bij de voor het hekje. Maar we zetten nooit erover
bij jou gas. Dat zijn mensen die we neder gaan. Maar die moeten een beetje bravoer tonen en gasje aanzetten. Maar want ons blijven we hingen in die regeljong van Den Haag en daar hebben we je niks aan. En een beetje stout wezen. Beetje. Nou ja, we willen ik wat een idee van jou krijgen. Dat begint al te komen, maar dat komt dadelijk nog wel wat sterker. En dat vernemen we terug de keuze van de muziek. Want we vregen de gast en ik van, kiezen wat muziek uit dat je wat mee ha of die misschien wat vertelt hoe zaken die je mij maken ha. Joh, ik een lesje terug, jong. En het eerste wat ik hier zingen had, dat is The Kings of Leon. Ja. Use Somebody. Wat voor reden wie dat we dat draaien maken? Nou, ik hou van heel veel muziek. Maar mijn vriend had me ooit eens drum geleerd. En toen had mijn vrouw me later op latere leeftijd drumles bij Andries van Weer in de Vallon. Nou, die is cum laude afgestudeerd. En die had ik nou basgitaar afgestudeerd. En de drumleraar. En toen, dit weer uit het eerste versje wat ik helemaal conform de bedoeling van de drummers. Dat de drummer het bedoelt hier is. Maar je had ik zelf een drumstel op zo. Ja, zeker. Ja. Zo'n hele hele mooi. Ja, zo'n alles erop en eraan. Een drumstel leidt het net. Alles erop en eraan. Nog de drummer nog. Ja. Nou, wij harken naar het nummer en joh, als je willen mij te ronden. Nee, het is ook net door. Op het desk. Nou, Use Somebody. Somebody, you know that I can use somebody, someone like you and all you know and how you speak. Countless lovers under cover of the street. You know that I can use somebody. Somebody, someone like you.
muziekers die we vrienden wieken hier in Impeteer. Toen wie Anja Haga, de burgemeester van Tontemediel, hier te gast wie al je klassieke muziek. Nou gaat het er wat steviger ontdag. En dat komt omdat de muziekuitkezen is terug bij Dijkstra. Hij is de CEO en ik neem het maar de eindbaas van de bouwgroep Dijkstra Draaisma en Jong te gast bij het programma Impeteer. Wij pakken de drieën weer op. De meesten die het mij zeggen, die had jongen dat er een lied stromke iepen mij, nou ik neem het maar libbes vragen. Daar mochten jou er 4 blin uitloeken en 2 ik blin weer in waarom stoppen. Dat betekent dat er dus 3 oorblauwe vragen die ik jou in elk geval even stellen wil. En de eerste vraag is, wanneer ga je voor het laatst een compliment uitdeeld en kregen? Nou, kregen, daar mag ik even nadenken, maar ik heb hem zelf weer bewaren. Joert had ik weer een compliment uitdeeld. Vermeed je nog. Een team werd bij mij om tafel zitten. Ik voor een project. En dan hadden ze weer iets bereikt. En dat ik mij heel graag complimenten uitdelen. Want de meesten komen hierheen, maar het uiteindelijk dwan. En wie ben slechts het gezicht. En de boetenkant van het verhaal. Maar de inhoud en de kennis zit vaak binnen je bedrijf. En ik mij graag complimenten uitdelen. En gaan die complimenten dan onder de meesten dat je altijd mee te krijgen? Of gaan die ik wel eens mee gewoon de jongens die het op een bouw aan het metselen zijn? Ook op een bouw kom ik te men. Dat is ik wel eens een klacht. Dat is dus weinig sugar, steeds maar. Maar dan maak ik graag complimenten delen als het goed is. Want wie bent streng doch rechtvaardig. Als het net goed is, dan zeggen we er direct wat van. Of we vinden dat iets net netjes is, dan vind ik dat het zijn wordt. Maar dan kun je maar wel hier en op rug nemen gebleven. Maar ik deel ik graag complimenten. Want hun ben het gezicht van ons bedrijf. Maar dat moet ze net realiseren. Dat hun klantje, het hun de eigen, dat ben wie. Ja. En dat is voor belangrijk. Dat hun representatief binnen en netjes binnen, zeg maar. En dat complimenteer ik heel graag. Het maakt goed. En dan deel je graag complimenten uit. Maar je ziet, als het net goed is, zeg ik het ik. Ben je dan hut? Nou, streng doch rechtvaardig. Ik ben ze net als mijn Heidwie. Die skopte vroeger wel eens een radio van de steger al. Maar die jongen vervolgens ik 24 om bij een te kepen. Die zijn net weg. Ja, die direct was meer naar de kapper moest. Als je die generatie bent voorbij, dat ken het meer. En dat is ooit wel eens, maar dat is wel eens een stukje opvoeding die we maken tegen haar. En dat wie wordt te extreem. Seizoen wie het net doen. Maar wie draait de radio wel zelfs zachter. Wie kan je dus net voor dat we handelen en dat we net door te zeggen. Vind ik het meest maar dat je in uw zeggen hoe ze doen denken, dat maar kennen. En omgekeerd vind ik dat je moet wat je ook steeds kennen hoe je gedachten bent. Maar bemoeien je zelfs rechtstreeks met personeelsbeleid? Nou, wat voor mensen kan het onnaam worden? Uiteindelijk kreeg ik vaak alles wel voorbij, behalve de mensen op een werkvlieg. Dat gaat vaak via uitvoerders en via de HRM. Maar alles op kantoren, al het leidinggevende en uitvoerders, projectleiders. Wat is een grote ring in de hak en dat? Nou, dat mag gewoon geworden. Een tattoo hier in de nekken? Ja, maar dat ken je de halen. Ja? Ja. Een hoofddoekje? Ja, dat vind ik helemaal geen probleem. Oké. Dus dit is net zo dat je het in een bepaalde richting stuurde wil van deze categorie mensen wil ik wel in staan en die horen het. Absoluut net, want bij ons in de werkplaats, we hadden 2 jongens die hadden ook geloof. Dat was het gemiddelde de werkplaats, die ben moslim en die kregen, daar hebben we halal vlees voor. Of een barbecue haar en die bedanken u dan van wat keurig dat je iemand moest denken. Dat we even, en dat vind ik dat je het extra. En dat zijn hele harde werknemers, dat we heel wat aan haar. En Larbi, die maakt het zwarma voor zijn collega's 1 keer in de week. Hè. En zulke mensen dragen we juist een heel warm hart daar. Daar hebben we jij er iets mee. Oké, dus dat is eigenlijk wel integreerd in je bedrijf. Ja. Dan begint even hoe complimentjes krijgen en uitdelen. Maar dan hebben we het laatst niet krijgen. Nou, weet ik net. Dat maakt even, dat weet ik dan niet meer. Dat zal wel iets langer inwijzen, steeds maar. Ja. Maar het is vaak een prestatie van het bedrijf. Je toch wel het in en te horen goed, dus dan kan je toch echt wel eens een compliment. Ja, maar daarom. Ja, hij is goed in, jongen. Het is vaak zo dat het bedrijf het goed in had en dat ik er de complimenten van kreeg. Dus ik ben wel eens wat, misschien ook wel vals bescheiden, maar dat vind ik ook wel dat je het bij hun te laten komen. Dus we kregen wel eens een compliment die net echt bij u zit, die het eigenlijk bij u meestal jet. Ja, had ik de Karel in je prijs. Koning Wilhelminaprijs. Of de koning Wilhelmin. Ja. Nou, ik zou zeggen, dat is net een schouderklopje, maar dat is een meer dan een boppenslag. Ja, nou dat vinden we ook. Maar dan ben we nog steeds bescheiden. Maar ik grutsk, omdat we nog steeds het enige bouwbedrijf binnen in Nederland die hem ooit woon had. En als je in leest, dan is Philips, ASML, Heineken, Ahold. En daar zit er zijn bouwbedrijf ook nog. De eerste visie van het bureauleven, hè? Ja, nee, daar ben ik heel grutsk op. Dus hoe complimentjes zoek ze? En die hoeven, maar dit verzin je meisjes, maar wie door het met elkaar. En een andere vraag die je net weer online ha en die ik dus nou stel, is er libben naar de deer? Ja, die wie een nachtwaarbedrijf die clever voor het lijst dessen. Ja, ik ging er vanuit de libben naar de deer, zeker. Ja. En is dat in de vorm van een hemel?
Dat hoop ik al. En een hel? Dat weet ik net. Ik hoop het net. Maar Dan maak ik nog wel kans op. Dat ik het ervaren. Je bent christen? Ja. Ik leo, ja. Is dat wat oors? Ja, je hoort net. Ja, zeker. Ik leo zeker in God, zeg maar. Dat is, maar daarom. Er zijn meerdere manieren met mensen kunnen leeuwen kennen. En mijn mem is, komt uit Appelskeer. Die is net gelovig, maar ik geloof dat ze zeker een plek in de hemel verdient. Omdat hoe ze is. En iedereen die er raar voor zit in de wereld. Op het moment dan. Ik geloof net dat er gewoon binnen die net in even de hand in mijn gevouwen en in je spreken die denkt, kan je me nou ook helpen? Kan je me helpen als je er bent? Ja. Volgens mij zit het in elk mens dan, als die nooit is, dan is toch hoop je dat er iets is. En dus dan hoop ik dat mensen die het heel goed wist binnen en net hoog binnen, wel op een goed plek komen, zeg maar. Ga ik naar het kerken? Nee, net meer, nee. Net meer? Nee. Ik hield dit met mijn heid. Ja, ik ben de laatste die dit hoesgie is, zeg maar. Dus hij jullie trouw naar kerken daar. Christelijk gereformeerd artikel 31. Dat is stevig. Ja, en dan vond ik dat iets sneuder. Dus hij uiteindelijk, ik was alleen hier, want ik wilde de laatste die thuis wennen. Dus ik ga genau zwierenpreek maken en ik kom wel eens in het kerken, maar dat is vaak om dingen heen, mijn Christus, ook soort dingen. Dat is net meer echt, omdat voor het geloof in. Ik net de behoefte om alle weekend naar het kerken te gaan, om jou te laven het wut. Nee, absoluut niet. Nee. Maar daarom ook wel. Ja, dat kent natuurlijk het ene. Maar het is natuurlijk wel een maatschappelijk verschijnsel. Ja. In de periode, nou we zitten van de laatste 50 jaar links zitten de kerken vol. Ja. En nou zijn er bepaalde evangelische stromingen die alle weekend nog volle kerken hebben. Maar de reguliere kerken. Klopt. Ja, dat gaat net goed. Nee. Een van uw directieteam. Het komt onder de oren van jou. Jo ging het niet. Dirk-Jan de Rauwe, een van uw directieteam, die gaan heel oren. Die gaan zelf houden ze een kerk. In Bolvert komt hij bij. Die ben zelf, zitten ze voor, steeds maar, en leiden ze het diensten. Die benaderen op een hele andere manier de jeugd. Ik denk dat dat wel spraakmakend is als stemmen de jeugd wel in het kerkenhorenkast. Dat is op een andere manier het geloof beleid en dat ik deels met die medegelovigen. Die pakken het heel slim aan en dat is zelf orenstromingen. Ja. Maar ik denk als wel hier van stem als worst de jeugd nog steeds interesseert houden en ik leeuwen litten van het woord. En dat je net zwieren prekent maar dat je bij een begrafeniswij komen en dat een zwieren uiteindelijk onval wie dat iedereen alles dat er zit is haast fout, zeg maar. Ja. Dat werkt averechts in mijn beleving. Nee. Maar ja, je kent zitten van de 10 geboden, Bigeliks. De leefregels jong van uit de Bijbel bij. Ja, die zijn zo universeel als je daar aan horen, dan leven we met u allen en als het christenen of boeddhisten of islamieten of neem maar op binnen, dan leven je in het paradijs. Klopt, ja. En binnen dat soort regels van jou, dingen die jou mij sturen, zeg maar. Want je bijvoorbeeld in het christendom vaak over het rentmeesterschap. Ja, maar we moeten omgaan met de ierde op een zuinige wijze. Om het zo maar te zeggen. Je bent actief in het dwarsen bouwen. Dan komen we toch bij die smoekwedding onder de oren uit. Ja. Had het ene met de oren te krijgen, dan weer dat alleen nog een economisch idee van, nou, daar leidt de toekomst, ik heb het meest mee verdiend. Nee. Dat klinkt heel gek, maar mijn paak en beb uit Appelskeer, van Sander, wie een boer en die een biologisch dynamisch. En wie vonden vroeger wel eens oedreeuwen. Anarchistisch links bijna, zeg maar. En sokken. Ja. En de lid van de blauwe knoop, dat had ik trouwens wel aan. Net roken, net drinken. Als het drank is en de man is de wijsheid in de kan. Dat had ik goed mijn naam. Meestal weer net christelijk, maar Joden die leven vanzelf een fantastisch leven. Die met de iedereen kan houden. En die verbouwden hun eigen grintes. En die zwaren dat alles in balans weer. En als we de wc-terspiel moesten we de vaart noordzijde rennen van Amerwetter. Want dat dienen we net met leidingwetter. En dat vonden we toen maar apart. En toen we jong waren, we kwamen weer uit de waardhoeken weer bij Jeff zelf opgegroeid. Dus denk ik, maar uiteindelijk, die mensen zijn net gelovig, maar die hadden wel ontzettend volle gevoel en beleving bij de ieren dat we die net uitputten moesten. En als dan letter ouder wust, dan snappen ze dat die mensen best in het goede heen. Maar ja, je jong bent, dan zie je wat oors in het leven. En uiteindelijk is iedereen kan het voor hemzelf bedenken. En je moet altijd van het negatieve scenario uitgaan, want dan kan je nog iets redden. Als je ervan uitgaat dat het negatieve scenario zich net voordoet, ja maar dan valt er even dat brechtje naar dat bio-based bouwen. Ja. Daar ga je me ook griezelig op inzet. Is dat ik alleen of hoofdzakelijk uit economische gedachten van dat in de toekomst? Of zit dat ik in jou van, zou het eigenlijk matten?
Ja, dat laatste, ze zoet matten. En dat lukt dus nog net altijd. Hè. We doen ook wel eens fout bouwen omdat het gewoon net was kennen of economisch het meest voordelig is. Maar we bezieken was zo vol mogelijk die koers te volgen. En daar hebben we de invloed ha. Ik het dat te passen en ik de verantwoordelijkheid ervan te nemen. En we denken dat het vooral, dat had vooral ook met de agrariërs te maken en met de stikstofuitstoot. Daar hebben we hier trouwens heel weinig les van hier in het noorden. Je bent net volle bouwprojecten die het om stikstof stil is. Het is de netcongestie, hè, dat is vaak het probleem. Maar je kan zien, er is een win-win-win situatie. Als de boer uiteindelijk materiaal verbouwt, dat wie broeken kennen als isolatiemateriaal of als bouwmateriaal. En het is voor hem een verdienmodel. En daarmee kan je de stikstofuitstoot beperken. Ja, alleen maar aanbouwen. Dat is een veel grotere impact dan al je elektrische machines keepje en al je heel grote investeringen naar met subsidies om te verzwaren dat er geen uitstoot is. Maar dat is dus economisch toek. Ja. Maar het is ik qua milieu en ja, wat is het? De hele kringloopgedachte die we erop naar horen matten, is niet goed. Een nieuwe economie en lokale ketens. En het lokale organiseren net meer alles van 4, maar ze tegen mogelijk bij wij heljen. Vroeger dienen ze het al, maar ik gewoon voorom leren dat het nog steeds kan. En ja, daar hebben we wet en regeljouwing, maar we zwaren dat het materiaal en ik certificeerd binnen. Met grote uitdagingen. Nou, die geven we net uit de wij, die uitdagingen. Dus geven we ook voor. Nou, ik zou er net mee frustreren, maar we kregen van het ministerie BRL's. Wie mij materiaal op een nieuwe manier testen. Dat is best vooruitstrevend. Dat doet net nog niet meer. Wie doet het wel? We hebben kamers, we hebben het in testen. We hebben testkamers. Wie gaan er uiteindelijk zoveel mogelijk in om te zwaren dat het wel kan. En we bezieken die belemmeringen die er binnen voor te nemen om, nou ja, wie doet het direct vlakbij mij, de gebroeders van Kuiken, die verbouwen voor u hennep. Het wordt er door aangro verwerkt, het isolatiemateriaal komt bij u weer in de wand. Het zijn lietse ketens die het lokaal al organiseren kerst en die het heel goed werken. Ja. En het is voor de boeren verdienmodel en het is voor de hele verdienmodel en het past bij u heel goed in het product wat we maken. Ja. En mensen zorgen er net van op dat je een hennepplantage hebt. Nee, deze hennep, ze knippen er wel een stukjes uit, maar komen er snel achter dat er geen TCH of THC in zit. En dat het net goed werkt, zeg maar. Ja. Nou, ik ga je nog een briefje lezen. Mij zo'n vraag uit het Libbesvragen dwarsken. Gaat ik mij het geloofde meisje, maar mij een heel woordswoord geloof. Ben je bijgelovig? Ja, ik heb wel een beetje een tikje in sommige dingen. Dat is iets op een bepaalde manier doorst. Nee wel? Ja, dat had ik er wel een beetje. Ja? Ik kan ze net een voorbeeld nemen. Maar ja, je hoopt altijd dat je een beetje bijgelovig, ik het zou zeggen. Je wordt dingen goed afsluiten op een nette manier doen. Ik denk nou, dat net correct door steeds, maar ik viel wel fjouwer aan door. Terwijl ik ook wel weer dat er op slot zit. Nee, toch nog even checken, steeds maar. En die zijn geen bijgeloof, maar wel een beetje een vreemd tikje in handelen. Alles op jouw bureau, maar dat op dezelfde wijze. Heb ik wel les van. Heb ik wel les van. Ja, als een rommel is op die bureau, is het een rommel in een holle. Dus een beetje geordend, steeds maar. Hè? En oors is alles in water maar niks op zijn plak. Dat jet ze net. Je moet inderdaad alles even netjes gestructureerd hebben lezen. Je bent succesvol als ondernemer, succesvol zakenman. Om welke eigenschap heb je dat het meest te danken? Ik had er die naar vragen, want ik zei, stel ik kreeg een vraag wat een goede eigenschap is een slechte. Het is heel moeilijk om over die goede eigenschap te praten, want dat moet een oor beoordelen. Maar toen kreeg ik die jaren vasthoudendheid. Hè? Dus als een doel hast, het doel vasthouden. En wie nemen dat ook wel eens de factor pi. Hè? Als die innoveert en nieuwe dingen doet, hast vaak een product inslagen. 2,14 keer meer inslagen, zeggen ze dan factor pi. Ja. Het is duurder, het wordt langer. Er zijn dingen die net goed gaan, maar toch volhouden. Koers houden, onhouden, stoorheen, net stappen, trots zetten. En uiteindelijk als er die boeggolf in de best, dan hast de golf in een reg en dan gaat het plotseling volle sneller. Ja. Vind je jezelf een succesvol zakenman? Nou, ik ben wat dat betreft denk ik naïef. Ik ben wel trots op wat je bereikt hebt. Succesvol zakenman is denk ik een beetje te volle eer. Het geluk gewoon om met de juiste mensen op de goede plek de goede dingen te doen. Want zonder geluk is het net. Ja, dan had ik wel wat geluk in het leven nodig. Wat is de keerzijde van dat succes? Ja, de meesten van leven wil mij veronderstellingen. Assumption is the mother of all fuck-ups. Iedereen meer is toen een heel extravagant leven lijst. Je steen in de quote 500. Ja. Om maar eens wat te nemen. Ja, hier wat meer net hoeft. Nee, je ging die even wat minder aan. Ik weet dat het klopt dat erin staat. Hè? Nou, ik denk dat ik een helper erin sta. Dat kan we gauw regelen. Hè? Dat is het probleem met Big Bang. Nee, maar ik laat het serieus houden. De achtergrond van de vraag is de keerzijde van het succes. Mensen die het goed doen. En die dus ook wel een paar centen hebben. Die moeten bijvoorbeeld vaak beveiligen worden. Of de huishouding extra. Die had een camera om het huis in. Had ik net. Hoeft bij u ik net.
Maar bij jou wel. Je maakt misschien ik wel eens vaker hoe het schouders zien als dat ik maat. Dat liep het mij net altijd noffelen. Nou, je moet, we zijn goed waskouwen. Je moet oppassen voor ABC, voor A-schieren, voor bedelaars en C voor criminelen. Hè? Dus je moet heel erg op de ABC passen. En dat willen jullie even net, hè? Want je wil je even gewoon blijven. Want wie ben heel gewoon, wie ben het bijzonder, steeds maar. En ja, dat is net de druk. Het is vaak dat mensen iets veronderstellen. Hè? Dat is toen een bepaald levenlijst, omdat het zo bekend is. Maar het is... Ja, seizoen is in volgje, maar ik ben gerust op dat we nog bij de voeten op een groen gaan en dat we wist van de liedse dingen in het leven heel erg genieten kennen. Dat past volle beter bij ons. Maar die bedelaars die belden haar wel. Nu wist ik wat mijn koelkast is stikken en Jo maakt eigenlijk. Ja, nou dat is ook net dat vind ik flauw. Dat komt uiteraard dat wel voor en daarom dat is heel lastig, hè? Want mensen die het uiteindelijk iets neder gaan, die het echt neder gaan, die wil ik helpen. Maar om dat onderscheid te maken is heel lastig. Dan moet je wel een soort barrière om jezelf even heen te bouwen. Dan moet je oren hoe beoordelen. Want anders dan kun je daar wel maar aan de gang blijven. Sportclub Cambuur, is dat een aasgier? Is dat een bedelaar of is dat een crimineel? Nee, ik geef van trein. De Sportclub Cambuur is een volksclub. We hebben bij Tafel de Landekamer binnen. Misschien ben ik geïnteresseerd in het verhaal. Hoeveel uiteindelijk... Dus hij zit altijd al bij Cambuur op de tribune. En we hier het WTC bouwt. En achter op een reg van Cambuur stiet toen het restaurant van Jan Rietstra. Ja. En die stiet op een regsponsor. En Jan Rietstra kwam toen Leiden. En toen zeiden ze, nou, we hebben een probleem met WTC. Wie toen hoofdsponsor. We zijn dus regsponsor kwijtraken. En ken je dat ik invullen? Nou, we hadden Jatsin zijn. En mijn broer wil voetbalfan zijn, maar mijn heid wil helemaal altijd bij Cambuur op de tribune zitten. En Zuidwaarden ben we rechtssponsor, maar iedereen kwam de hoofdsponsor in de problemen. En dan ben we al heel lang. 16 jaar, joh. Ja, we gaan richting 18 jaar. We hadden een contract van 2 jaar. Sowieso nog richting 18 jaar ben we hoofdsponsor van Cambuur worden. Ja. En wie bemoeit ons net met de club? De club bemoeit zich net met ons. We hebben een heel mooi proces. Wat we denken, een heel belangrijke rol in spelen in het nieuwe stadion. We hebben de locatie hebben we georganiseerd. Maar je hebt net bouwd. Nee, spietig hè? Een oorzel. Ja, heel spietig. Hij had een bouwbedrijf als sponsor. En waar bouwt het stadion de concurrent? Ja. Wat toch niet, dat die rekkens daarvan willen nooit betalen, daar baan ik mij net om. Nou, dat is ook, ik zou net zeggen dat ik er achteraan rauw was, wie maar op dat moment wie het was. En wie hadden zonder dat een helpen, dat werd echt een hele grote bijdrage die in elkaar weer aan het stadion. Echt, we hadden een miljoen die wie er transacties bijdroegen gaan met het stadion mogelijk te maken. En uiteindelijk kon het net eens worden bij de ontwikkelaar. Hè. In uw beleving hier weer fout ontwikkelaar aanwezen en dan kwam de twee United hier achter. Maar dan aan hier een hele hoop doelen zo. Dus ik zal me mee in kweerduidacht stellen. Wie past net en wie had toen de beslissing dan wie bloot. Maar je hebt hier niks zitten kennen van nou, bij het stadion het bouwen, dan smoor je hem er maar in. Nee, maar zo zit wie net in elkaar. We konden ontzettend goed met Aten Graaf en Gerald van der Belt. We hadden een hele goede verstandhouding met de directie. En we hadden Grutskop. En we woonden de club net stikken letten. En we hadden altijd een hele aardigheid. Want we hadden zelf een peek en een promotie mee mochten. En uiteindelijk waarom. Dus we zijn nou weer de club net stikken omdat dit net trok. Het zal iets bijna gewoon net wijzen. We zijn nog steeds Grutskop voor sponsorschap. Maar we hadden nog even gezellig hoe gaan. Maar de vraag begon mij, is Cambuur nou een bedelaar of een aasgier? Nee, geen van beiden. Nee, ik zie Cambuur niet. Wat brengt het Jim? Nou, ik zeg ook steeds, we hebben uiteindelijk ook in Holland aan, in Prutwel in het westen van het land, steeds maar in Den Haag en in Delft. En als we daar eens kwamen, hebben we hier nog geen connectie. Dan werd het gewoon een ontzettend makkelijke introductie, omdat ze die van de club konden. En vooral in de eredivisie, daar hielden vanzelf, nou, iedereen kon Cambuur. Dus als we met fans van PSV praten, de directie van Cobouw, het bouwblad van Nederland, die weer Ajax-fan, en die nodigen we dan uit bij ons op de tribune. En de wonwerk, nou, dat weer mooi in de beker, de wonwerk van Ajax. Dus die ben net meer lang belang. Maar iedereen hier wil een mooi verhaal hoe dat ze Cambuur mee maken. En wie wil een club met een hele hoge gunfactor. Dus je stapt er een soort geld in, maar het smiet ik economisch jongen een soort op? Ja, zeker. Ik ken het net uitdrukken in yield en er ben een heel mooie berekening van. Daar ook net zozeer in. Maar het is wel een hele mooie metafoor. En helper ik voetbal, ben helper een beetje voetbalminded en voetbal bekend. En toen had bij alle 9 contacten nog best ergens best. Het wordt nooit weer interessant, hè? Want KKD, dan kreeg het in mij naar de clubtas steeds, maar ik kom er echt net vol. Maar dat een eredivisie is, ja, dan ben er de PSV, Ajax, nou Heerenveen uiteraard vanzelf, hè? Ja. Die wedstrijden, dus iedereen zit er wel warm voor een derby onwijs. En ik in de bedragen ik omheen denk. Nou, ik hoop het net. Net de volle sponsorbedragen bedoel je ook. Ja,
Ja, nee, tuurlijk zou er wel aan wat aannemen, maar daar hebben we in een contract staan. Maar zo had ik een beetje van die suikerooms. Hè, die dan met een spieler. En die dan krijgt net helder. En dan maakt hij weer even naar de beurs. En dan krijgt die Delio ook onderdeel. Nou weet ik veel wat voor. Maar daar had ze een mooie constructie voor betaald. Steer ze net geregeld bij jou op de stoep? Nee, ze weten hoe we in de wedstrijd staan. Dat we door die sponsoring beperken. Sponsoring verder, en dat was daar. We bemoeien net met de club. We hadden er geen verstand van. Dus mooie spelers en hun best, want dat weet ik. Muziek. We pakken de muzieklist er weer even bij. En je wint jou even heel correct. Bij You Got The Love. Het is een nummer van, ik geloof, Becky Hill. En nog wat oren. Maar je zei van, maak wel even een specifieke uitvoering. Ja. Iemand die live is, waar hem correct is. Nou, dit is live spelen. Uiteindelijk weet een nummer wat bekend worden is The Floor Runs and the Machine. Dat is nummer bekend worden. We noemen wat al uiteindelijk in 86 er weer, maar toen werd het net succesvol. En toen had live song door Becky Hill. Maar volgens mij, die Jules Buckley, dat is de hoofddirigent van het Metropoolorkest in Nederland. En die had zelf de Heritage Orchestra samengesteld in Londen. Dat is een eigen orkest. Een striekorkest, Ja, prachtig. Als je dit jaren, nou, ik kreeg er elke keer bijna bij Piekenvel van Samoy. En die Becky Hill kan jongen live, dat is ongelooflijk. Nou, dit met jij dan. London, you ready to sing this with me? Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Sometimes it seems the going is just too rough, and things go wrong no matter what. To see me through. When food is gone, you are my daily meal. When friends are gone, I know my Savior's love is real. Your love is real. You got the love, sing. You got the love. One more time. You got the love. You got the love. You got the love. You got the love. Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. Well, I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Oh, it gets so rough sometimes. It gets so hard, but I know you got the love. You got the love. You got the love. Oh, oh. Sometimes I feel like throwing my hands up in the air. Well, I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Your turn, sing. You got the love. You got the what? You got the love. You got the love. Oh, oh, oh. You got the love. You got the love. You got the love. Oh, oh, oh. You got the love. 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 Times I feel like throwing my hands up in the air. I know I can count on you. Sometimes I feel like saying, Lord, I just don't care. You got the love I need to see me through. Thank you, Becky Hill. Geweldige muziek, vooral deze live uitvoering. Ik had het filmpje van een beetje druk even bij, jongen.
Wat ken dat vromme jongen? Ja, machtig, hè? Ik ging er nooit van Hayet, dat leidt hem om mee, dat jou ook onmiddellijk daar. Maar dat je dit jaren en dan ik mij de eer kan zien of een koptelefoon op, dan neemt ze je gewoon, tilt ze je mij omheen vuur. Hè? Ja, fantastisch. En ik ga dus live zien op Hulleboe. En dat is in Grijns. Dat is een verleden jaar. Dus live wist ik net. Mijn dochters zien dat regelen. Hier op een festival. Ja, prachtig. Prachtig. En met dat dit live orkest is zo erbij. goed live. Ongelooflijk. En dat kan je artiesten herkennen. Als ze die live optreden. Dat die zo goed binnen. Dat is kijk zoals de Wiener Michel. Die is een volle jongen. Maar die kan echt live fantastisch optreden. Ja, dat ben wel de beste artiesten. Ben je een man van de muziek? Ja, muziek. Ik vind alle muziek eigenlijk wel mooi. Ik hou een beetje van uptempo nummers. Hè, Ja, een beetje dat snelle die je beatjes zo zetten. worden. Ja. Ja. En, Maar maak je zelf ook muziek? ja, ik ga ooit de drum leren bij Andries van Wieren. En ik ga nooit in een band spelen. Maar dat doe je op een zolderkamer. Ja. Maar net in een band, Nee, net bij een fanfare. nee, ben ik lang niet goed genoeg voor. Nee. Of kent dat misschien in het Iepenbieren leven ik net dat jou in die muziekkorps mee oestritten. Ja, wel, denk ik wel. Ik denk dat het probleem is. Ik denk dat mijn talent ik denk dat een heel soort mensen in de quote 400 haar dat ik goed voor vinden. Hè? Oh nee, daar heb ik geen les van. Als ik het cool vind, ik het graag wacht. Ik ben er goed genoeg in. Dijkstra, Björn Dijkstra, de CEO van het bouwgroep Dijkstra Draaisma. Hij is te gast hier bij u in de studio van RTV NOF. Ik vind het leuk dat jou hier bent om ik ondernemers eens even haar verhaal dwaan te litten. Maar ik even wat te weten te komen wat we nou net van haar wisten. Ik lees jou dadelijk ik nog wat losse namen en begrippen voor waar ik graag een directe reactie op haar wil. Maar misschien dat ik alvast even voor u gaan kennen. Nee, week, want dan is het Pinkster en dan slaagt dit programma een week oor. Dan kan mensen die het fietsen of op een oren wiezen de Alversteden waar willen dat in alle reis waan. En RTV NOF kent daar gewoon verslag van waar ik tussen 7 en 8. Dus wij slaan dan een weekje oor. Maar de week daarop hebben we weer een nieuwsgierige gast. Angela Soeboer. Oké. Ken je die? Ja. Hij volgens mij een meisje gewoon in het werk? Nee, of gewoon, privé, of nee. Uiteindelijk toen er in de lokale politiek zie je het als wethouder? als wethouder was mij maken. Maar nooit de dossiers die met elkaar rekken. En dat vanzelf even volgen. Hè, toen er naar Den Haag te rekken. Ja, bijzondere man. Ja. Ja. Nou, hoe bijzonder dat je even dus net na je weekend, maar de weekend daarop. En we praten dus nou nog met Björn Dijkstra. Onder oren ik even vanwege de reactiecarousel, zo had ik het maar neemt. Ik vuur gewoon willekeurig, ja ik ga het wel opschrijven, maar begrippen en namen op jou en aan jou de taak om direct en spontaan te reageren. Het eerste wat in je opkomt. Oekraïne. Heel erg. Vleervakanties. Ja, zo min mogelijk. Arno Brok. Fantastische commissaris. Moorden. Moorden? Mode. Oh, mode. Ja, wat mij betreft steeds hetzelfde. Makkelijk. Etensieren. Vooral trouw Willemien. Donald Trump. Ja, jammer voor Amerika. Ze hadden zelf om vregen. Maxima. Fantastische vrouw. Hypotheekrenteaftrek. Ja, ik ken het vol mij baren. Mooi salitten en of langzaam opbouwen. Alcohol. Tjen, ik drink net. Johan Cruijff. Fantastische sportman. Gandhi. Ja, levende massa Higrawoe. AZC's. Noodzakelijk. Vakbonden. Echt noodzakelijk. Motorrieden. Ja, net te hurt. Sinterklaas. Goed heilig man. Waadzee. Belangrijk, natuur. Geert Wilders. Goeie die beter. Goud. Zoek zelf net vol in investeren. Brassbands. Fantastisch. Welke van deze zaken wil je nou wel even wat oesissen? Nou, weet ik net. Ik mag het niet weer even in herinnering brengen. Maxima neem je op, maar die ga je op geweldig. visite gewoon. Ja, meerdere keren zelfs. En ik ben bij haar wel op visite geweest. Dus Kom ik al bij een waarop het thee. dat is een hele bijzondere vrouw. En die Josijn al in 2018 hebben we de Koning Wilhelminaprijs won. In 2019 is ze toen oral over de buis op visite geweest bij het bureau. Ze is onder de indruk van wat we dienen. En de innovatie, maar vooral de doorzaamheid, de circulariteit, hoe we het beoordelen en hoe we sociaal omgaan met die weken waar we in acteren. En toen hebben we haar letter vregen bij de introductie 2 jaar van die smoekwenning.
En dan zei ze, tot zijn eigen verbazing, Jatjen. Ze had je een goed seminar om hen te organiseren. Hoe Doorsumers, hoe de meesten die het al bij me kunnen dan stellen ze wel eisen. Dan wil ik dan graag bij onwijs wezen. Dus ze werd, langer als oorlogen we buis west. En er is heel erg van onder de indruk hoe we het hier aanpakken in het noorden. Dat we al voor het streven bezig zijn over biodiversiteit, maar ook circulariteit. En echt met boeren al contracten hier en er echt al werk van maken. En toen ben ik een aantal keren op Huis ten Buls uitnodigen. De eerste keer vrij ontspannen sfeer. Had ik er 2 uur best van wat is nou het probleem in Nederland? Hoe moeten we het oplossen en waar hebben we ervan nodig? En 2 weken later weer. En dan ze al die mensen uitnodigen die het neemt winnen. Politici, de directeur-generaal van Bouw, RWO. Oké. En orenbelangrijke mensen. En zei ze, dit pakken we toch wel met z'n allen. Want ik heb geen politieke verantwoordelijkheid. Maar ik voel me wel heel erg betrokken bij die circulaire economie. En wie moet de regeljouwing nou aanpassen, maar zwaar dat het volk komt. Dus worden nog laaghangende fruit. En daar hebben we voorbeelden van. Ik mocht een 3-pager inleveren hier, ter voorbereiding op het gesprek. 3-pager? Ja, dus 2 pagina's was beknapt in onjuist. Ja, beknapt in onjuist wat het probleem is. En dat had ze, ik ben echt onder de indruk. Ik ben meerdere keren geweest. Carlien had ze hier ik nog wet, maar de kennelijke bezieter zei ze dan niks van, zou je dat bij eens er ik even bij is, want dan kunnen we even bij. Nee, maar ik ga wel een paar keer kwart wel, inderdaad. Ik kijk maar de kening kennismaatje mocht, dat ik naar die andere dingen. Maar ik kijk weer even met haar praten en later tijdens die dag is ik weer even bij me weer even heel kwart, even een paar wilde sprutsen. En die mensen die zeggen van, nou, het is al je poppenkost. Nee, zie je is echt, begaan, echt witwedstrijd door hard, betrokken, indrukwekkend. Besluit ik altijd al mijn muziek. En je hier nog een nummer erop zet van Lost Frequencies, Head Down. Waarom moeten we dat, daar besluit ik nog even draaien? Nou, het is een uptempo nummer. Ik hou van uptempo muziek, zei je in Westen. En ik hou net van tragische muziek, want ik Supertramp, het zijn hele mooie nummers, maar daar wil je een beetje sentimenteel van. En dit is toch een hele duidelijke boodschap bij een tragische boodschap op heeg tempo. En in mijn beleving, maar dan had ik te weinig verstaan. Net in mineur. Dus een soort mensen sjoggen wel in mineur. Als ze om haar heen sjoggen, de hele wereld zit in de brand en de toekomst en hoe maakt het met u bent. Waar is de optimistische kijk? Ik heb niks oors als optimisme bij jou, Jet en Sjoen Jong. En dan ik nog deze muziek erbij om u al je nog even een skop onder de kont te jagen van het komt wel goed. Blijven. Zeker, kop op. Nou, geweldig. Dank u wel voor het badskip, Jesse Dijkstra. Dank voor de uitnodiging. Every candle, every hour of the night, kept on searching high, low, here in the dark. I was hoping to escape and make a change here in my life. It only takes one little thing to light a spark. And you said, hearts break, life can knock you to the ground. Don't hang your head down, head down. You're still young, but know the best is yet to come. Don't hang your head down, head down. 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 It's gonna be alright, be alright, be alright. It's gonna be okay, be okay. I keep lighting little fires to feel something to get burned, but at least they keep me warm just for a while. I got these growing pains and problems, I got so much left to learn as I wander and I stumble through this life. I worry about the things I can't control. Oh, to the break of dawn. I think of all the things I'll never know. Oh, to the break of dawn.